In de Friese bosken wordt je te skiën opmaken. De gevolgen van de storm zijn goed te zien. Yes, over wat hier gebeurd is. Ontzettend. Dit is eigenlijk een eikebeam. Die is de wien is kom. Een eik had een hele probleem, is zwier hout. De wien drukt er zien aan en de beam die is gewoon aangeknapt als een lucifershoutje. In Zuidoost-Friesland is steeds bosbeheer met mannenmacht in touw. De takken oproemen, de oerlijsten bijwerken en ik vooral straks naar de wandelpaden, fietspaden zien, of die veilig binnen, want wij meesten langzamerhand dat moet veilig wezen. Hoe grut is de ravage? Nou, ontzettend grut. Het is een storm die is net zo dat er op één plak west is. Hij is door de hele provincie gegaan en we hebben in alle gebieden, ongeacht waar je binnen, zou je scheren. Er wordt om raak zegen in de achtertuin van Harry Punter bij Bakkeveen. Want het gaat erom wij juster. Nou, het was enorm. Het leek wel een tornado, het leek wel oorlog. Alle bemmen plat en alles, enorm weer. Er binnen duizenden bjemmen sneuvelen in Zuidoost-Friesland. Wat de gevolgen van het natuurgeweld vangt de natuur nevens Friesema zelf weer op. Hoe graag je nou ook in de bos kan wezen willen, Friesema riet het aan. Het is ontzettend gevaarlijk om onder bjemmen te komen. En daarom rier ik de meesten aan van ren net samen het bos in. Als je al in het bos komen, wees voorzichtig. Maar het zou nog beter wezen, even een paar dagen geworden laten. De wandelpaden, fietspaden, maar eerst nijsjoen worden. Want die los hingen die takken, die zijn ontzettend gevaarlijk voor het publiek.